Crisisberaad in Middelburg over de problemen die bedrijven hebben doordat er in Zeeland te weinig stroom is. De bijeenkomst is druk bezocht. Heel veel ondernemers en mensen met plannen voor nieuwe bedrijven in Zeeland maken zich grote zorgen. En verder in deze Zeeland nu. Wordt onze gedeputeerde Kamerlid? En mogen we nou wel of niet meepraten over kerncentrales? Goedenavond. Crisisberaad vanmiddag tussen ondernemers en netbeheerders. Het Zeeuwse stroomnet is vol. En dat zorgt voor grote problemen voor ondernemers, huidige en nieuwe. Er kwamen vanmiddag zo'n 300 bezorgde ondernemers op het gesprek af. En in Middelburg is ook verslaggever Ilja Tuning. Ilja, hoe erg is de situatie? Nou, de ondernemers hier die zijn echt heel erg bezorgd hoor. Want bedrijven die willen verduurzamen, extra stroom nodig hebben, dat kan niet. Bedrijven die willen uitbreiden en extra stroom nodig hebben, dat kan niet. Bedrijven die willen verhuizen en een nieuwe stroomaansluiting nodig hebben, kan niet. Nieuwe bedrijven die zich in Zeeland willen vestigen, kan niet. Het stroomnet zit vol. Er is een wachtlijst voor extra energie en die wachtlijst die groeit. Ja, en zijn ze dan nu een beetje gerustgesteld bij dit gesprek? Nou, de netbeheerders vertelden hier vanmiddag dat er wel hard wordt gewerkt. Er worden nieuwe hoogspanningsstations gebouwd. Maar dat duurt echt nog jaren voordat die klaar zijn. De boodschap hier is echt aan de ondernemers. Jullie kunnen zelf ook wel wat oplossingen bedenken. Er werden hier wat voorbeelden gegeven. Een van die oplossingen, daar zijn wij geweest. Een van die oplossingen is voorzien op Tolen. Daar wordt een energy hub gepland. Het is nog niet te zien, maar een aantal van de bedrijven op dit industrieterrein in Tolen gaan binnenkort een energiehub vormen met één doel. Samen met een groep bedrijven proberen we eigenlijk de capaciteit die de bedrijven nodig heeft te reduceren. En daarmee kunnen de bedrijven blijven groeien zonder dat we meer capaciteit van het netwerk vragen. Is dit de oplossing voor de toekomst? Nou, dit is een van de onderdelen van het energiesysteem van de toekomst. Dus er zijn heel veel dingen die gaan veranderen in ons energiesysteem. Maar slim met elkaar gebruik maken van de huidige netcapaciteit, het net beter benutten, is zeker weten onderdeel van het nieuwe energiesysteem. Wanneer moet deze energiehub hier in Tolen gerealiseerd zijn, oftewel draaien? Nou, we beginnen eigenlijk gelijk met 4 bedrijven die instappen. Het is ook echt een proef eigenlijk waar we mee beginnen. Maar er zijn er meerdere al geïnteresseerd, ongeveer 20. En de potentie schaalt echt wel door naar 140 bedrijven die hier mee willen doen. Nou, daar zijn we nu mee bezig. Dus we gaan van klein naar groot en zo snel als we kunnen. Ja, Ilja, zo'n energy hub, is dat nou het ei van Columbus? Nou, dat is wel een lokale oplossing waar maar een paar bedrijven van kunnen profiteren. En al die lokale oplossingen die kunnen natuurlijk wel helpen, maar dat zijn toch ook wel druppels op een gloeiende plaat. De ondernemers hier zijn vanmiddag geïnspireerd om over dit soort dingen na te gaan denken, maar die blijven heel erg bezorgd hoor. Want dat energienetwerk, die capaciteit, ja, dat duurt nog jaren voordat dat in Zeeland weer helemaal op sterkte is. Dankjewel, Ilja. Burgemeester Harold Bergman van Middelburg ligt sinds gisteren in het ziekenhuis. Hij heeft problemen met zijn linkerbeen. Onbekend is hoe lang hij eruit ligt. Gedeputeerde Harry van der Maas staat opvallend hoog op de kandidatenlijst van de SGP voor de Tweede Kamer. Op de 6e plek staat hij. De SGP heeft op dit moment 3 zetels in de Kamer, maar mochten ze in een coalitie stappen, dan schuiven mensen door. Gaat van der Maas zijn baan als gedeputeerde dan opgeven voor het Kamerlidmaatschap? Nou, dat zal echt afhangen van de uitslag van de verkiezingen. En 6 zetels halen bij de verkiezingen, dat is nog nooit gebeurd in SGP-verband. Maar wie weet. En tegelijkertijd zie ik dat mijn werk ook hier te doen is als gedeputeerde. Ik ga stevig campagne voeren, maar ik denk dat ik vooral hier in Zeeland aan de slag blijf. Maar mocht Van der Maas door voorkeurstemmen toch gekozen worden, dan verkast hij naar Den Haag.
Koopjesketen Big Bazaar is definitief failliet verklaard. Het bedrijf kampte met financiële problemen en kreeg steeds meer klachten binnen over onbetaalde rekeningen. De eigenaar van dit winkelpand in Goes was de eerste die het faillissement van Big Bazaar aan had gevraagd. Volgens haar incassobureau is de kans nihil dat ze nu nog geld krijgt. Big Bazaar heeft al vanaf april geen huur meer betaald. De verwachting is dat er heel veel schulden nooit afgelost zullen worden. En de vraag is dan ook, is Big Bazaar niet veel te lang doorgegaan met het runnen van deze winkel, die al vanaf het begin af aan verlieslatend is geweest? De eigenaar van het pand in Goes is er nu zo klaar mee dat ze overweegt om haar pand te verkopen. De provincie heeft bijna €30.000 beschikbaar gesteld voor de promotie van een documentaire over de bevrijding van Zeeland. Volgend jaar september start een jubileumjaar waarin 80 jaar vrijheid gevierd wordt. De provincie wil graag extra aandacht voor de bevrijding van Zeeland. Een documentaire zou daar mooi in passen. De makers, die ook de film De Slag om de Schelde maakten, gebruiken de €30.000 voor een soort teaser. Voor de documentaire zelf is naar schatting 2 tot 3 miljoen euro nodig. Vanaf volgende week mogen Zeeuwen meepraten over de komst van nieuwe kerncentrales en het langer openhouden van de huidige centrale in Borselen. Nou ja, meepraten, dan komt er een vragenlijst op de website van de provincie die Zeeuwen in mogen vullen. In Borselen loopt al een dergelijk traject. Daar mogen 100 inwoners tijdens 4 bijeenkomsten voorwaarden opstellen voor de eventuele komst van 2 nieuwe kerncentrales en het langer openhouden van de huidige. Het consultatietraject van de provincie gaat via het internet. Wij gaan met vragen naar de Zeeuwen toe, digitaal, dus iedereen kan meedoen. Waarin we aan alle Zeeuwen vragen, geef ons alsjeblieft mee. Wat is belangrijk als die nieuwe kerncentrales komen? Hoe houden we Zeeland in balans? De vraag of de Zeeuwen voor of tegen de komst van de nieuwe centrales zijn, wordt niet gesteld. De uitslag van de verkiezingen en de samenstelling van de nieuwe coalitie in Zeeland heeft daar min of meer antwoord op gegeven, zegt de gedeputeerde. Bij de afgelopen provinciale verkiezingen is die vraag ook nadrukkelijk aan de orde geweest. En is er ook een uitslag die maakt dat in de brede beeldvorming best draagvlak is voor kernenergie. Het uiteindelijk resultaat zal zwaar meewegen bij de beslissing of Zeeland mee wil werken met de komst van de nieuwe centrales of niet. Daarom is de input van zoveel mogelijk Zeeuwen nodig. Wij zullen een heleboel kansen die mensen zien missen, omdat we ook niet alles weten. En er zullen ook absoluut voorwaarden zijn waar mensen heel veel meer aandacht aan willen geven. Nou, laat die dan maar juist nu op tafel komen. 2 oktober komt de vragenlijst op de website van de provincie online. Voor mensen die geen internet hebben, worden er nog een aantal bijeenkomsten georganiseerd. Het is de week tegen pesten. En helaas blijft aandacht daarvoor nog steeds nodig. Want sinds de coronacrisis wordt er nog meer gepest dan daarvoor, blijkt uit onderzoek door de GGD Zeeland. Teun is een van die kinderen die werd gepest. Hij is erdoor naar een andere school gegaan. Ik ben gepest. En ik heb nu gewoon nog veel stress. Hoe lang ben je gepest? Iets minder dan een schooljaar. Teun is inmiddels 14 jaar. Hij vertelt op welke manier hij werd gepest. Het was voornamelijk uitschelden. In de klas. In de klas, zeg je? Ja. Dat maakt het lastig, denk ik, voor je om daar... want hoe ga je daarmee om als je in de klas gepest wordt? Daar ga je er moeilijk mee om, want het was niet buiten de klas. Het was echt in de klas. We hebben contact gehad met de rector van de oude school van Teun. Die zegt niet te weten dat Teun werd gepest. De mentor was daarvan op de hoogte in ieder geval. Daar heb je gesprekken mee gehad? Ja, en mijn moeder heeft er ook gesprekken mee gehad. Hebben jullie een officiële melding gedaan op school? Nee, we hebben volgens mij niet. Omdat we al heel veel gesprekken met de mentor hebben gehad. En ja, het gebeurde niet en het werd ontkend en hun zagen niks. En, dus onze enige ding was nog, ja, Teun moet daar gewoon weg. En dat zou voor ons, gaf dat meer, dan is het echt opgelost. In plaats van dat je hem dan ook nog eens door die meldingen laat gaan en blijven proberen. Terwijl je gewoon een kind hebt wat niet meer wil. Voor Teun was dus de oplossing om te wisselen van school, want het ging niet goed met hem. Je zit met een ongelukkig kind. Een kind wat niet meer naar school wil. Een kind wat depressief wordt. Een kind wat geen zin meer heeft. In niks meer? In niks meer, nee. Hoe is dat als moeder? Verschrikkelijk. Dan ga je hem kapot. Uiteindelijk leidde het pesten volgens zijn moeder tot een wanhoopsdaad.
Teun heeft degene die hem het meeste heeft gepest, heeft hij mishandeld. Ja. Dat is denk ik pijnlijk. Ja, ja, langs alle kanten. Ja. Voor iedereen is dat heel pijnlijk. Wat merk jij nog van het feit dat jij zo gepest bent? Van het feit dat ik gepest ben, dat ik wel moeilijker mensen vertrouw. Buiten zijn hele kleine familiekring en een paar vrienden vertrouwt hij niemand. Nee. Wat zou je tegen jongeren willen zeggen die een ander pesten? Gewoon niet meer doen. Weet je, het is niet leuk. Je moet er zelf ook de rest van je leven mee blijven leven met hetgene wat je hebt gedaan, waar je iemand aan hebt gedaan. En zijn jaren, wat ook de leukste jaren van zijn leven moesten zijn, of haar leven moesten zijn, stop daar gewoon mee. Ik kan me niet voorstellen dat iemand die elke dag iemand anders terroriseert, gelukkig is. Kan ik me eigenlijk niet voorstellen. Zoek ook hulp. En wat ook onder pesten valt, roddelaccounts op TikTok, een nieuwe trend. Sinds ongeveer een week zijn er ook tientallen Zeeuwse accounts waar anoniem roddels en leugens worden verspreid over leerlingen en leraren. Een uitgebreid verhaal hierover vind je in onze app en op de website. Vanmorgen was er nog veel hoge bewolking. Vanmiddag scheen de zon wat vaker. De temperaturen zijn hoog voor de tijd van het jaar. 21 tot 23 graden was het. Morgen wordt het zelfs nog een graadje warmer. Ook dan een afwisseling van zon en wolken. Regen zien we, als het goed is, vrijdag pas weer. Een uitgebreider weerbericht krijg je straks van John. Dit was Zeeland Nu. Een fijne avond.